Tomke mansje altijd blier. Tomke meiding krulint heer. Meiding hoensje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. Het nije porjonkje. Hoi Tomke, hoi Romke. Sjoch eens, wat ik kreeg een haar van uw huid. Oh, wat een mooie bal, Janne-Joe. Er staan raceauto's op. Zullen we met deze bal botsen? Gooi de bal maar eens voort, Janne-Joe. Dan draai ik er achteraan. Janne-Joe smiet de bal 4 de tuin in. Ja, Romke draaft er als een haze achterom. Ja, dat is een mooi speeltje. De bal kan ik stuitje. Sjoch maar. Auw, hij stuit het op mijn kop. Mijn skoppen is ik volle mooier. Tomke neemt een onloop en skopt heel het in de bal aan. De bal vlucht heeg de loft in en... Hij gaat door de hagen heen. Oeps. De bal verdwijnt naar de orenkant van de hege hagen. Oh. Nou, wat moeten we nou, Tomke? Ik wil me naar je bal weer omma. Ja, die buren die wijden het meer. Die ben krekt verhuizen. Ja, maar stoer de hagen klimmen, Janne-Joe. Ach, toch net zo dom, Romke. Die hagen die is te heeg en had al je stiekeltjes. Klim daar dan maar hoe heen. Maar dan is er ik net onder trog. In één vlucht er wat oer de hagen. Waarom naar Tomke, Romke en Janne-Joe. Mijn bal! Mijn bal! Ik ga me naar je bal, waarom? Zo, waar komt die nou bij? Hoe kan dat nou? Ze loeren door de hagen heen, maar ze sjoggen niet. Dat is nuver. Er wennen toch niet meer? Tomke? Nee. Nee, het hoest niet leeg. Er wij ik geen mensen meer. Maar waar heeft dan de bal over de hagen gegooid? Misschien is het wel een inbreker. Oh jee. Oh, we moeten de politie bellen. Nee, dat kan niet. Cornelia is net thuis. Ze is even naar de bibliotheek. Wij moeten op onderzoek uit. Die bal kan net hemzelf weer hoe de hagen waarom komen. Nee. Ze sloepen de tuin uit. Nee, het orenhoes. Er staat een busje voor de deur. Dat is vast die auto van die inbreker. Kom op, naar de tuin. Ik zil die inbreker. Ik bied hem in de broek. Ze sloepen de hoeken van het huis om. Naar de tuin, maar de hagen. En dan sjoggen ze de inbreker. Hoi. Hé? Het is een jonkje. Daar stiert een jonkje. Met bruine egen en donker kroljend hier. Hij lakent een beetje verlegen. Net één witse gauw wat hij sissen had. Oh, In één jaren ze Cornelia. ben je hem, Jerre? Ik zocht je al. Ga je wel kennis maken met Ahmed? Hij komt je naast thuis te wijn, maar zijn hij te mem. En ze komen oorspronkelijk uit de Vierloon en ben je joet eventjes om hun naar je huis te besjen. Dit wordt die nije boerjonkje Tomke en van Romke en een beetje van Janne-Joe. Oh, misschien wil hij voor mij een smijpoortje. Want hij kan goed skoppen. Ja, die bal die vliegt samen weer om hoe de hagen. Dat kan er heel goed. Dat is een goed idee. Kom maar, Ahmed. Doe maar, Ahmed. Ahmed wil wel graag met de bamboortje. Meneer Enter. Ze kennen elkaar alleen net zo goed verstaan. Maar dat vindt ze net slim. Want het naar je boorjonkje kan als de beste de bal skoppen en gooien. Ja, doe maar. De boeka, kamation. Doe maar. Ja, goed. Ja. Romke
Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilse YouTube-kanaal kun je er nog volle meer Frieske filmpjes zien.